ik hier ben. Ja, Apopotori, over ja. pokoe. Want Ja, u weet ja. het, u heeft me gezegd, u volgt mij, dus u weet, Miloba Pokutori. Ja, tuurlijk. Oké, Maar, dus maar pokoe leeft toch? dat is waar. Was muziek en zang er niet. De hele tijd geen waarde. Zo Kom is ons dat. zorgen en voorbeeld zo de baas op aarde spelen. Ja toch? Iedereen van uw leeftijd kent die strofe. Ja, tuurlijk. Tuurlijk. Ja, jonge mensen kennen dat niet zo. Ja. Ja. Oké. Wij gaan praten over Umalobi, hè? Ja, over Uma Lobby. Maar ik wil eerst weten, hoe kwam u in... Want u vertelde me ook iets over washboard. Wat weet u over washboard? Ehm, ik hield van muziek. Ja. En ik kreeg mijn muziekles van Frater Orantes, een van de beste muzikanten van Suriname toen. En Frater Edgar. Frater Edgar die heeft al die liederen geschreven in Hoezee voor Suriname. Oh, ja. Kleine Sabaku Ja, en het ja. zo. Ja. Dus ik ging op stap met... Met de fraters. Nee. Nee, met de bands. Oh, oké. In mijn tijd, toen ik jong was, had je de Confriari, hè? Confriari. Op het onafhankelijkheidsplein. Toen Oranjeplein. Nee, man. Oh, Confriari. oké. Waar mijn Pietje Boy die noemde, dat is Zorg en Hoop. Zorg en Hoop bestond er nog niet. Nee, ja, oh. En wat was dan Convriari dan? Confriari was 31 augustus, jaardag van koningin Wilhelmina. Oh, oké, ja. En daarna, eind april, verjaardag van koningin Juliana, 30 april. Oké. Dan had je de optredens, de band, live optreden van die band. Zo geweldig was het live optreden van die band. Toen had je Casino, Latinos, Sabroso. Later kwam Melody Star bij. Velen weten niet hoe die band heet. Want men had een lied Koele Koele. Koele, koele, ja. En ik had dat band Koele Koele, Koele. koele, Maar ja. ben naar bij de Koele Ja, Koele. van Wilmo Kembo. Ja. Ja. Ja? Latinos heb ik al genoemd. Daarna heb je Washboard Ja. als populaire band. En daarna kwamen die andere bands zoals Sabroso heb ik al genoemd. Van Rudy Filet. Was het Conjunto Sabroso of was het Conjunto Cosa? Sabroso. Ja, oké. Conjunto Sabroso. Want al de bands toen heette Conjunto. Conjunto Latinos, Casinos, Conjunto ja, Latinos, ja, van ja. Omrani. Ja. Ja, En over welk jaar is... aan welke jaren moet ik denken als u zegt Casino en Sabroso? Welke jaar? de 50? 50er jaren. Oké, 50. 50 oké. jaren. Ja. Toen had je de merengues, hè? Ja. Toen had je Ja, merengues. Ja. Ja, Montuno, Ja. Bolero, Guaracha had je toen. En dat speelden de bands ook. Dat toen. speelden de Ja. bands ook toen. Spaanstalige liederen. Zongen ze van Celia Cruz, van Bienvenido de Granda, van Celio González, Celia Cruz, Alberto de Pan en nog meer van die mannen. Ja. Daniel Santos Oh ja, ook al. die naam ken ik ook. Ja, Ja. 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 Daarna kwamen de bands als... Wij imiteerden Latinos. Oké. Maar u moet dan nu eerst terug. Hoe werd Umalobi opgericht? Juist, maar daar kom ik. Oké. Wij imiteerden Latinos. Als ik zeg wij, was ik er Ja. nog niet bij. Oh, u was niet aan het begin van Nee. Umalobi erbij? Oh. Ik oké. was wel in het dorp. Ja. Ik was wel in het dorp. Als jongeling in het dorp. Maar niet in het begin Want de band is in 1960 opgericht. opgericht. Ja. Ja. En wie was de oprichter dan? Zeker Cornelis Pinas was de man. Oké. Cornelis Pinas was de man. Samen met die andere heren. En welk instrument speelde Cornelis Pinas? De zogenaamde, wat wij nu conga noemen, noemden ze timbal. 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 Oké. Dus Had je- hij besloot de band op te richten hier. Samen met die andere. Ja, oh, oké. En Theodorus Pinas Ja? was drummer. Ja? Alfons Vonkel was tweede drummer. Oh, oké.
Toen had je Harkauna, Carolus Pinas. Oké. En die Kotkauna was Alex Landveld, mijn oom. Jongere broer van mijn moeder. Wat is de voornaam nog een keer? Alex. Alex, Alexander Landveld. Dus zij zijn de beginformatie. Beginformatie. Oh, oké. Dan had je Bongo, Lino Menig. Ja. En dan had je een voorzanger, Henny Pinas, alias Lord Achenchen. Voorzanger, ja. Ja, Ja. Henny Pinas, alias Lord Achenchen. En Alfons Landveld, Landveld Alfons. Oh, 2 Alfons waren er. Ja, Alfons Vonkel en Alfons Landveld. Ook voorzanger. Voorzang. Bijnaam Mighty Joe. Mighty Joe. Oké. Had je als koorzanger Henky Neon. Henky Neon. Ja. Ja. Frans Trisi. Robbie Trisi zijn vader. René Menig. Het is de eerste line-up. Oké. Van 1960. Ja. En waar van het dorp oefenden ze? Helemaal voorin. Hier is achterin hoor. Maar zo kom je het dorp binnen. Nu. Via achterin. Oh, Nu. oké, Maar we oké, gingen oké. via de rivier toch? Oh ja, dat zei je. Ja, toch? Ja. Dus hier is Nee, achterin. dan gaan we straks even kijken wat voorin is. Ja. Ja, Ja. oké. Want toen ik in 1976 hier moest bouwen, heb ik hier opengekapt. Oh, oké. Ja, hier was bos. Ja. Waar we nu zitten. Oké, en dan hadden ze Ja. daar een zaal of een huis? Er is een zaal was daar. Oké, en daarin oefenden ze. Daarin Hoe oefenen kwamen ze. ze aan de instrumenten, weet u dat ook? Instrument? Wat voor instrument? Die instrument heb ik je al genoemd, toch? Oh ja, die harkona, kotkona, Ja. bongo, Ja. drum. Ja. Oh, dus alles was akoestisch toen dan? Ja. Weet u ook hoe ze aan de naam kwamen? Van Ja. waar die naam Uma Lobby? Lobby. Toen men had besloten om dus echt een band te hebben, zeiden ze van we moesten een naam kiezen. Ja. Toen kwam er een zeker Emile Pinas met die naam Lobby. Hoe ging je toen dansen? Ik kwam wat dansen, zei bij Luku. Luku, if Uma no dat dansen nog spang, ga je weer weg. Dus Uma Mloba ben voor a dansen spang. Oké. Dat Ja, was toch? de inspiratie. Oh, Ja. Oké. Ja, en op die drumset Ja. hadden we een dame. Ja. Oh. Ja. Getekend door line-up 2. Dit is de eerste line-up, toch? Ja. Line-up 2, die heel populair gaat worden later, Ja. En waar u bij kwam dus? waar ik bij kwam. Wanneer kwam u erbij? In de 60er jaren, ik kwam hier terug als leerkracht in 1963, 64, 65. Heeft u zich aangesloten? Want toen had u al muziek gehad van Frater Rantis. Ja, op. toch. Oké, ja. toch. Dus En ging u zingen of bespeelde u een instrument? Nee, ik begon als conga-speler. Oh, oké. Ik begon als conga-speler en als schrijver, Ah, oké. arrangeur. Ja, Ik zong niet. Ik schreef. oké. Ik schreef. En later begon ik een beetje te zingen. En in de stad hadden we een band. Maracaibo. Toen was Uma Lobby bijna niet meer. Oh, oké. Ja. Toen ging ik naar Maracaibo. Samen met line-up 2 drummer. Ja. Oké, laat me line-up 2 geven. Frans Banjo, Ja. drummer. Ja. Salomon Emmanuel, ook drummer. Die man is nu een docent op de universiteit hoor. Oh.
Ja. Dan heb je Henk Abori, broer van Franciscus Abori. Dus ik zou net vragen. Ja, ja. Broer Ja. van Frans Abori. Wat deed hij? Die was gitarist plus drummer. Ook, Ja. ook zang. Oké. Bij de Congo had je Malamenig. Conga en zang. Ja. Had je Emil Waterberg, die later leider zou worden. Dus ik zag de naam inderdaad voorbij komen. Ja. Emil Waterberg. Bongo. Ewald Landveld. Bongo. Ja. Ik begon als timbalist en koorzanger. Ja. Ja? Ja. Dat zijn zo de namen. Dat is de tweede trip. Tweede En dat is trip. vanaf. Kwam bij, maar let wel, Omalobi was een dorpsband. Dus die persoon die dacht, ik kan meedoen, begin je te komen Ja. en te oefenen. Totdat je een muzikant bent geworden. Zo heb je bij Marinus Abori, die ook drummer is geworden. Die onze koude plaat heeft gedrumd. Wakalibi. Wakalibi dus, ja. En die line-up ga ik je nu wijzen. Deze shirt Ja. die is gesponsord door Henk van der Voet. Oh, oké. Toen Stiel pas in Suriname kwam. Stil. Oh, de stilzaag. Stilzaag. Ja, ja, ja. Voor het eerst in Suriname kwam, Ja. moesten we een lied maken om reclame te maken voor Stiel. Toen had ik de opdracht om dat lied te schrijven. Binnen een half uur was het klaar. En welk lied heeft u geschreven? Wil je de tekst hebben? U mag een stukje zingen. Ja? En dan hebben we dit gehad van Henk van der Voet. Oké. Weet je wat een van deze shirts kost? Nee. 5 SF. Maar dat was veel geld toen. 5 hulu. Ja. Maar kunt u dan, want hij maakt de insert, kunt u de namen aangeven van de mensen namen? die daar zijn? Ja. Hier heb je David Neon. Die liep mee. Die was hij was geen muzikant. Deze is die Laban Emmanuel, die nu lesgeeft op de universiteit. Die drummer. Ja? Hier is Ludwig Landveld. Ja. Hier is die Mighty Joe. Oké. Hier is Cornelis Menig, Oké. alias Mala. Oké. Hier is Cornelis Pinas, dus Zichter. Hij is doorgegaan. Eerste, tweede, derde line-up is hij Oké. doorgegaan. Hier is Freddy Aboykoni, bassist. Conga, Nelis, Landveld, later Pinas geworden. Hier Lief Botton. Hier Mr. Trisi. Hier onze solo-gitarist, bongo solo-gitarist Ewald Landveld. Hier is Westerlo, trompetist. En hier meneer Lino Menig. Die is ook doorgegaan tot de laatste line-up. Oké. Ja? En deze is die foto van de gouden plaat. Derde line-up kan je zeggen. Hier heb je Ram Menig, Orlando Vonkel, August Menig, August Pinas. Deze man heeft nu op het ogenblik 2 doctorandusgraden in Nederland. Onderwijskunde en wiskunde. Hier is Lino, hier is Ewald, hier is Dancy Waterberg, deze man is nu kapitein. Hier is Stanley Waterberg, Robbie Trisi, Ludwig Landveld, Ramon Stein, Mala Menig, Marinus Abori. Is die hoes van die koude plaat. Van die plaat, Van ja. die gouden plaat. Die maxi-single. Ja. Go to Kitty, ja, inderdaad. Kitty. Ja. Ja. Teke sa mama. Teke sa mama. Ja, ja, ja. Oké. Nou. En wie heeft Wakalibi geschreven dan? Wakalibi is geschreven door Ramon Stein. Oké. Gearrangeerd door Ludwig Landveld. Oh,
Wat velen niet weten, Ja. ik heb jaren gewerkt met meneer Playfair. Frank Playfair, Ja. zijn vader. Ja. Die man was muziekleraar. Oké. Op de avondopleiding onderwijzer achter. En SPI. En ik zat naast die man. Op kantoor. We hebben 16 jaar lang samengewerkt. Dus midden naar muziek toch? Ja. Maar dan vertelt u, want we gaan de mensen ook een stukje laten horen. U trouwens heeft dat stukje niet voor me gezongen van die stilzaak. Maar die stilzaak, je Ja. gaat het horen. Niet vergeten, maar goed.